Drika, je weet wel, Drika van Soei van Harry van de Kloter. Drika is dus met haar dochter voor de eerste keer in Brussel. En ze staan in een lift. Op tweede stapt er een heel schoon madameke in. Blond, ferm gekleed. En ze ruikt ook heel speciaal. Drika kan het niet laten en ze ruikt er zo'n stiekem aan. Dat madameke heeft dat gezien. En ze zit met een air aan heel veel jaar. Opium 45, Yves Saint Laurent. 70 euro voor een klein flesje. Enfin. Op derde komt er nog een chique madame binnen. Die is wat ouder, maar ze ruikt ook echt goed, maar heel anders. Drika kan het weer niet laten en ze heft haar neuszoes op. Die madame kijkt er aan. En met nog meer jaar als die jong, kijkt ze op Drika neer en ze zit... Joy, van Jean Patou. 150 euro voor een klein milliflesje. Enfin, de lift komt bovenaan. En voordat de deur open gaat, laat Drika een groei scheet. En als ze uitstapt, zit ze broccoli van de Aldi. 49 cent voor een pond.